zijn vandaag met de medewerkers en spelers van Willem II op pad. Van waar dit idee? Nou, om in ieder geval onze sponsors te bedanken voor de steun en het vertrouwen natuurlijk in Willem II. Goed, los van de sportieve resultaten die er zijn, is het denk ik goed om met de voltallige selectie en medewerkers van Willem II onze sponsor te bezoeken en de hand te kunnen schudden. En ze natuurlijk weer alle steun die we nodig hebben te vragen, maar ook zeker om ze volgend jaar natuurlijk weer in ons stadion terug te zien. Ik denk dat het altijd goed is om zichtbaarheid te tonen. En dat doen we meestal doordat de sponsors naar ons toe komen. En zo aan het einde van het jaar vonden we het is aardig om eens allemaal op bezoek te gaan bij onze sponsors. En dan niet alleen door de commerciële afdeling die dat natuurlijk het hele jaar door doet. Maar nu echt met al het kantoorpersoneel gekoppeld aan een speler. Zodat ook de spelers op locatie komen bij de verschillende sponsors. Josima Lima, speler van Willem II. We zijn hier bij Hoefnagels BV. Nu een aantal bedrijven bezocht. Hoe gaat het? Ja, tot nu toe gaat het goed. Ik ben op pad met Frank Molkenboer. Hij begeleidt me goed en ik vind het wel leuk om langs de sponsors te gaan. Normaal zie je alleen de naam in het stadion. En nu zo kom je een beetje erachter hoe het er echt aan toe gaat. Nu ga je ze langs, kan je de mensen met je ontmoeten, praatje maken. Dus ik vind het wel leuk om te doen. Goed om die mensen een hart onder de riem te steken. En dan hopen dat ze Willem II trouw blijven. Als je dan kijkt naar het huidige seizoen, ben je dan tevreden over de sponsorinkomsten en hoe het gaat op sponsorgebied? Tevreden is misschien een te groot woord. We zijn behoorlijk aan de weg aan timmeren om in ieder geval een aantal zaken te veranderen en om op te zetten. We zijn ook niet ontevreden, dat is de andere kant. Maar het kan natuurlijk altijd beter. En daarvoor zijn we volop bezig met nieuwe concepten die we aan het ontwikkelen zijn. En vooral heel veel te luisteren en te kijken en in gesprek te raken met onze sponsoren. Om vooral te horen wat daar leeft. We zijn hier bij Aarts & Co. Kun je vertellen wat voor sponsor dit is van Willem II? Ja, Aarts & Co. In Tilburg is project- en interieurleverancier voor bedrijven. En zoals je kunt zien zit dat absoluut in het hoogste segment. En voor alle invullingen op basis van kantoorinrichtingen kun je hier terecht. We zijn er nu bij Destil, hoofdsponsor. Hoe is het afgelopen jaar verlopen? Tevreden? Ja, als we dan het sportieve van nu eventjes vergelijken natuurlijk met het commerciële. Ja, dan zijn we natuurlijk zeer tevreden over het sponsorschap tussen Destil en Willem II. Ik denk dat we twee professionele partners aan elkaar gekoppeld hebben. En die elkaar niet alleen maar weten te vinden als het gaat over de wedstrijden. Maar ook daarbuiten, zowel naar ons toe. Doordat men clinics verzorgt aan onze spelersgroep of ludieke activiteiten. Maar ook andersom, dat wij proberen om de klanten van Destil naar tevredenheid te ontvangen in het Koning Willem II stadion. Ja? Marcel, ben je tevreden over hoe het tot nu toe is gegaan vanmiddag? Ik ben heel erg tevreden. We hebben ontzettend leuke reacties gehad. We hebben een hoop sponsors bezocht al. Waarbij we toch als verrassing aan de deur staan. En er wordt erg leuk op gereageerd. De sponsors vinden het natuurlijk jammer dat het sportief gezien dat we nog niet daar staan waar we graag wilden staan. Maar goed, het vertrouwen is er nog steeds. En ze vinden het fantastisch leuk met het initiatief wat genomen is.